Nou, ik kreeg vanmorgen rond Alvoeren de melding dat er wat gebeurd weer. Ik ben hier vlak in de buurt vanuit Heerenveen richting Oosterwolde. Ik ben hier onmiddellijk heen gegaan. We hadden toen al een hele hoop hulpdiensten en de berichten waren net goed op dat moment al. 4 mensen in de mestsilo en even later werd wel duidelijk dat het zeer ernstig was. Nou blijkt dus dat er 3 mensen overleden binnen en 1 is weer gewoon afgevoerd. Dus een schok voor onze mierskip hier in Oostellingwerf, 3 mensen die. En wij willen, ikzelf, de meesten condoleren met dit verlies. En we moeten met z'n allen dit verlies verwerken, want het is buitengewoon triest dat op deze tijd 3 mensen op deze wijze hun leven verliezen. Want je bent ik bij de meesten in de familie Thuisvest. Ja, die ben natuurlijk verslijnd neem ik aan. Ja, die ben op zichzelf rustig, maar heel erg verdrietig. Dat is zeer emotioneel. Ze kunnen nog net goed beseffen en ja, ze weten eigenlijk net goed wat ze doen met op dit moment. En ik wil wel de oproep dan om die mensen, ik kan de pers om de meesten voorlopig even maar rust te laten, want ze zitten er echt helemaal doorheen. Had je even deze mierskip beschrijven moeten? Wat kan deze mierskip voor deze mensen betekenen? Wat zit krijgt in deze mierskip? Ja, absoluut. Ik ga wel even met de dominee praten, ze pas. Die is al op visite geweest. Ik denk dat, wat ik zeg op dit moment, is dat de omjouwing de meesten stiepje wil. En daar heb ik ook al vertrouwen dat het goed komt. Maar het hakt er heel diep in deze mierskip. Net alleen in het dorp, maar ook in de agrarische mierskip hier in Oostellingwerf. Van de meesten die het betreft, die zijn bij een hoop boeren bekend.